Nog 8 maanden en dan moet het nieuwe Landbouwmuseum bij Ljouwert klaar wezen. Dit weekend begint de verbouwing van de monumentale WC de Grootpleats. En er moet nog mooi wat gebeuren. Ja, we staan hier voor een groot gat in de moer. Dus zie je het vroeger een casino in dat dit eruit en dit wordt de toekomstige ingang. En dan achter mij, dat is daar komt de balie te staan. En dan wordt dit in feite, dit hele gedeelte, wordt de entree van het museum. En daarachter komt dan een cel en de huisjes. En daarachter zit de square en daar komt dan een pad van de exposities in. De planning voor de bouw is strak. Doch zat directeur Dijkstra er alle vertrouwen in dat het op tijd klaar komt. Er moet dan protten gebeuren. Kemsma die is van de week begonnen. Ze betrok bij de sloopondergang nou. De casino ben er al geruid, die naar de werkplaats staan, wordt daar opknapt. En dan is er hier een hele batterij volk om die eigenlijk in heel rap tempo de plaats aanpakken gaan. Maar als de laatste klapjoen is, dan begint voor het Landbouwmuseum zelfs het grote werk, de verhuizing en inrichting. En het begint al aardig te kriebelen. Ja, het is natuurlijk geweldig om te zien. Hè. Dat is in vaste plek een project meest, maar ook dat is dan voor de mensen die daar enthousiast toe binnen. We hebben hele portefeuilles, bedrijven die alle gemeen door partners. En we hebben eigenlijk alleen maar positieve reacties van het laatste jaar. En dat is geweldig om te zien dat je zo drogen worden. En ja, dat we dat dan zeg maar, je zal een dwang kennen, dat is een geweldige ondervinding.